Goed zo, ga maar staan. Hoeveel nachtjes slapen is het nog tot 5 december? Wie weet dat? Ja, hoeveel? Hoeveel? Nog 2? Nee, volgens mij niet eens meer 2. Nog maar 1 week. Dus volgende week is het 4 december op een zondag. En op maandag is het 5 december. En dan vieren wij Sinterklaas. Nou, en wij hebben een Sinterklaas blues voor jullie. Want hierin gaat Sinterklaas het dak op met zijn paard. Nou, het dak op met je paard, zo'n heel glad dak, gaat natuurlijk niet heel erg goed. Dus daar beginnen we mee. Goedemiddag, ik was wel al geschrokken hier. Waar bent u dan van geschrokken? Nou, ik heb hier allemaal mooie liedjes gehoord. Ik heb zelfs een kerstliedje gehoord. En ik had echt zoiets van, dat kan niet. Er moeten hier Sinterklaasliedjes komen. Het is de bedoeling dat rond deze tijd dat ik nog wel wat Sinterklaasliedjes hoor. En gelukkig dat ik net nog een klein liedje hoorde. Maar ik kwam eigenlijk zeggen dat er hier Sinterklaasliedjes moesten gezongen worden. Ik begrijp het, want Sinterklaas komt natuurlijk voor kerst. Ja, u bent, en ik vind u ook heel erg belangrijk. Daar gaan we dus even verandering in brengen. Ik wil u heel graag uitnodigen op het podium. Kunt u misschien hierachter zo langs de trap oplopen? En ook met uw Zwarte Pieter misschien? En we hebben daar ook een prachtige stoel voor Sinterklaas neergezet. Dat kan heel mooi in gaan zitten. Oh, ja, op die richting gaat dat natuurlijk niet zo gemakkelijk de trappen op. Wat een verrassing zeg. Nou, dat hadden we niet verwacht. Sinterklaas zomaar bij ons op bezoek. Oh, kijk, er is ook een stappiek. Uw hulppieten. Goed, nou meneer Sinterklaas, wij gaan er dan gelijk ook verandering in brengen. En niet alleen Cantarella, maar zo meteen met het hele publiek. Wij gaan eerst even een voorbeeld stellen, zodat jullie goed kunnen zien wat wij nou eigenlijk doen. Want we gaan een aantal liedjes door elkaar zingen en dan is voor jullie de opdracht hoeveel liedjes je door elkaar hoort. We beginnen eerst eenstemmig en daarna gaat het door elkaar. Ja? Dus gaan we dat eens eventjes kijken of u nog wel goede oren heeft, Sinterklaas. Want we weten natuurlijk wel dat u al heel oud bent. Wat zei u? Ik heb er nog geen gehoord. U heeft nog geen liedje gehoord. Die komen nu.
Nou, maar dat heeft volgens mij nog niks met uw gehoor te maken als Sinterklaas, toch? Nee. Oké, dan mag Sinterklaas zo meteen samen met jullie raden hoeveel verschillende liedjes door elkaar zijn. Hè? Oh, nou komt de opdracht, zegt Marleen. En ja, wat wordt dat voor opdracht, Marleen? Kijk, ja, zeg, het gaat net. Ja, de opdracht is hoeveel liedjes worden er door elkaar gezongen. Kijken of jullie ze kunnen herkennen. Hoeveel worden er door elkaar gezongen? Oké. Dan zit Sinterklaas goed mee luisteren, hè? Ik ga meetellen. Ja, oké. Ik ga meetellen. En anders kunnen er ook nog wat hulppieten. En volgens mij zitten hier ook een heleboel andere hulppieten in de zaal, die kunnen ook wel meetellen. Twee liedjes Sinterklaas. Wie heeft er mee verteld? Wie heeft er mee verteld? Dat is in je vingers zien. Wie? Even kijken, daar. Die jongeman met witte hemd. Dat is hoeveel? Hoe vaak? 4 liedjes. Welk liedje Herkennen jullie? Sinterklaas, heeft u een liedje herkend? Daar wordt aan de deur geklopt, heb ik al heel Daar wordt aan de deur geklopt. Hoe zullen we... Oké, doen we nog een keer en dan zingen we daar wordt aan de deur geklopt allemaal mee. Is het goed, Sinterklaas? Dat vind ik heel erg mooi. Oké, fijn. We hebben namelijk iets wat we met het hele publiek willen doen. En dat is net zoiets dergelijks, liedjes door elkaar zingen, alleen liedjes die jullie wel allemaal kennen. Er is 1 liedje wat jullie niet kennen en dat zal Cantarella zingen. De rest gaan jullie zingen. Dus we gaan het even opbouwen. Dat ga ik oefenen, hè? Ja, dat gaan we oefenen en opbouwen. Daarom zeg ik, we gaan een
niet gelijk af door elkaar, want dan wordt het iets te lastig. Kunnen we dat zittend? Nou, ik vind wel eigenlijk als je moet zingen moet je staan. Laten we eens kijken. We moeten de zaal eventjes in 3 verdelen. We gaan even kijken. Zo, ja, die hele kant links, er zit ook een jeugdkoor bij, die hebben grote stemmen, die zingen een lied. Dan hier de hele middenbaken is groep 2 en groep 3 is die kant. Oké? Goed, we beginnen met de melodie die Cantarella moet zingen. Dus luister even heel goed, dan hoor je al op welke toon je moet beginnen. Oké, luisteren jullie even goed? En Sinterklaas natuurlijk ook, hè, want nu wordt het spannend. Ja, het is heel spannend. Misschien kent u dit liedje wel, want het is een oud Sinterklaas liedje. Dan mag u met Cantarella mee. Oh, de liedjes kan ik ook al. Ken ik altijd. Oké, goed. Sinterklaas, zeg hoe wat was goed, zeg hoe ben je knap, zeg hoe ben wat doet, zeg hoe heb je vast, zeg hoe ben je stout, zeg hoe dat hij niet, zeg hoe van je houdt. Dat is het eerste. Dat is de eerste melodie. Goed, dan gaan we melodie doorheen zingen. Die is heel bekend. Dat is namelijk Zingt komt de stoomboot. Die wordt gezongen door die groep. Die is dezelfde toon, hè? Maar ze mag meezingen hoor, als je wilt. Zingt is hè? In het goede tempo. 1, 2 en. Zingt komt de stoomboot. Hij spant je weer aan. Hij brengt ons Sint-Nicolaas, ik zie hem al staan. Tot daar. Hij is maar heel kort. Gaan we dat er doorheen zingen met de melodie van Cantarella? Sinterklaas komt de stoomboot, hij spant je weer aan. Hij brengt ons Sint-Nicolaas, ik zie hem al staan. Heel goed gedaan. Gaan we naar? Nee, we gaan naar de tweede melodie. En de tweede melodie is Zachtjes gaan de paardenkoetjes door de middenbaan. Gaan we eventjes oefenen. Gaan we staan? Zachtjes gaan de... Zo gaat hij, hè? 1 en zachtjes gaan de paardenkoetjes. Trippel, trappel, trippel, trap, is het paard van Sinterklaasje. Strippel, stappel, strippel, stap. Tot daar. Oké, heel goed. Jullie mogen ook gaan staan. Dan gaan we het allemaal met z'n drieën door elkaar doen. De 3 melodieën. Vliegend, zachtjes gaande. Sinterklaas zegt moe. Komt ie, hè? 1 en. Zachtjes gaan de paardenkoetjes. Stappel, stappel, strippel, stap. Is het paard van Sinterklaasje. Ik zie stappel, stappel, stap. Heel knap. Nou komt er nog een melodie doorheen, hè? Want we zijn nog niet klaar. De melodie aan die kant is Hoor de wind waait door de bomen. Hoor de wind waait door de bomen. Ja, komt ie. En hoor de wind waait door de bomen. Weer zo lelijk vindt. Doe nog één keer jullie. 1 en. Hoor de wind waait door de bomen. Ieder huis waait de wind. Zal de moeder zitten bomen. Nu het weer zo lelijk vindt. Goed, we gaan het proberen. Durven jullie het aan? Alle 4 melodieën door elkaar. Sinterklaas, wat vindt u er tot nu toe van? Ik vind het geweldig. Ik had het nooit verwacht. Nooit verwacht. Ja. Echt heel erg mooi. Nou kan ik niet meer klaar.
eigenlijk bij die Sinterklaasliedjes Nee, zingen. ik zal daar gewoon een rustig op verder gaan. Gelukkig. We gaan het proberen. Met de 4 jullie door elkaar. Ziekend, zachtjes gaande, hoor de wind waait. Sinterklaas, 1, 2 en... Geweldig, we doen het nog een keer omdat het gewoon zo leuk is. Ja, 3 keer achter elkaar. Laten we het eens 3 keer achter elkaar doen. Misschien nog een repeat of Sinterklaas mee wil zingen? Graag, hè? Dat doen we nu niet aan. Wij kunnen blijkbaar beter zingen. Ja, Sinterklaas Puswijn heeft. Ik vind het echt super dat u hier bent. Jullie zijn dan ook, ik was eventjes achter voor te kijken of u er al was en u was er nu. Maar je had het ontzettend leuk, zei je. Ah ja, ontzettend leuk om dit te Want kijken. hoeveel kinderen moeten jullie ongeveer op langs gaan vandaag? Dat weet ik niet. Dat telde niet. Oh nee, niet de volgende zijn. Ik ben gestopt met tellen. Echt. Met alles, met de leeftijd, met de kinderen, ik ben gestopt met tellen. Niet moeilijk. Gelukkig. Maar ja, dat staat natuurlijk allemaal in het grote boek. Ja, als ik het gevonden had, dan had ik het allemaal in het grote boek staan. Ja, oké. Maar we zijn nog een beetje aan het zoeken. Ja. En Sinterklaas vond het een beetje, die vond het, ik vind het mooi, ja, volgens mij. Ik vond het geweldig. Ik vond het geweldig. Ik heb echt zoiets van, eigenlijk is het voor mij nu wel goed zo. Ja? Ja, ik heb zelfs zoiets van, ik weet nu dat hier heel mooi Sinterklaasliedjes gezongen kunnen worden. Dus voor mij kan ik nu wel weer met gerust hart verder. Oké, maar we kunnen Sinterklaas niet zomaar laten gaan, hè? We hoeven ook wat bij, toch maar in. Nou, Cantarella heeft nog een liedje voor u, Sinterklaas. En dat is een beetje in de taal waar u woont. U woont in Spanje. Dus wij hebben een half Nederlands, half Spaans liedje voor u. Om uw gedachten te zeggen. Dat we zo blij waren dat u er was. Maar dan ga ik nog weer even zetten. U mag nog zitten, dan kunnen wij nog even voor u zingen. Mooi. En het heet De Groetos. De Groetos Sinterklaas. Heel fijn dat u er was. Ik vond het ook heel erg leuk om hier allemaal die kinderen eens even nog te zien. En ik ben blij dat ik allemaal die mooie Sinterklaasliedjes nog gehoord heb.
Mooi, dan zijn wij ook blij. Dank u wel dat u er was. Goed zo, dank jullie. Wij geven u